Ja, ik denk wel dat er ski is en wetterski en zijn buurt in de slip komen. En dat zijn afwacht zijn dan. Shot wel. Hoe weer? Heftig. Je moet je huiskaart letten, dat is natuurlijk wel het moeilijkste wat er is. Je veilige plakje, daar ben je heel veel van houden. Je moet je achterletten. Wat is nou mijn om? Ik heb mijn foto's en voornamelijk mijn administratie en mijn dierbare spullen, kettingjes, sieraden. Wat voor mij echt heel veel waarde heeft, dat heb ik mij nou. En een beetje klein, ja. Voor de rest kan je het meer meenemen. Je zit gewoon op een bank. Ja, ja. Films zien, ja. De normale ding, wat normaal wees ik zo doe. En dan gebeurt je dit. Je wordt min of meer in je bank blaast. Je krijgt zelfs skaktrooien heen en je gaat naar achteren daar en je shoppen. En je tegen in eerste instantie, vuurwerk en alles. En dan show je vervolgens naar links en je show dat gewoon een deel van het appartement al in staat is. Ja, dat is het verschrikkelijkste wat je ook kon bekennen. Oud is die, 2015 is het goed. Ja, daar heb je ook gelijk in. We probeerden er nog een lieds feestje van te maken bij Freun, maar je weet net hoe emotioneel en alles, hoe dat allemaal gaat erin. We probeerden er vannacht een mooi feest van te maken. En we kunnen het mooi uitsluiten dat we zelf nog leven. En ik denk toch dat dat het grootste geschenk toch nog altijd is. Dat we nog hier staan en dat we het verhaal nog kunnen vertellen.